Nou, ik ben benieuwd. Qua bijen en hommels, waar hoop je op? Ik hoop eigenlijk op de koolzwarte zandbij. Dat vind ik altijd een hele leuke soort. Ja. Het is een ontzettend grote bij. En hij is eigenlijk onmiskenbaar. Het is echt een van de weinige soorten die zo groot is en helemaal zwart behaard. Dus best wel een spectaculair beestje om te zien. Het is een ontzettend aantrekkelijk gebied voor bijenliefhebbers. Heel gevarieerd en heel bloemrijk ook. Dus ik kom hier eigenlijk gewoon zelf graag. Oh, in je vrije tijd. Want je bent Rotterdamse? Of, Ja, ik ben in Rotterdam geboren. Oh, dit is echt jouw achtertuin. Ja. De Landtong. Ja, heerlijke plek. Midden in het havengebied van Rotterdam ligt Landtong Rozenburg. Ooit een opslagplaats voor overtollige grond uit de haven. En nu een spontaan stuk natuur van 10 kilometer lang en soms maar een paar 100 meter breed. We slaan ons bivak op bij Scouting Rozenburg. Om vanuit hier dit vreemde en verrassende gebied te ontdekken. Kijk, hier heb je al een zonbeschenen plekje. Het is natuurlijk schuin. Ja. En daardoor warmt het sneller op in de zon. En je ziet al wat beestjes hierboven vliegen. Ik denk dat het wat graafwespen zijn onder andere. En ik zag al een bloedbij. En dat zijn solitaire bijen, hè? Ja. Die leven alleen, niet in enorme kolonies. Ja, één vrouwtjesbij doet eigenlijk het hele werk wat bij bijvoorbeeld de honingbij het volk gezamenlijk doet. En bij de solitaire bijen doet echt het vrouwtje in haar eentje alles. Dus die verzamelt het stuifmeel en wat nectar, graaft zelf het nest en verzorgt alles wat erin zit. Dus ja, die heeft veel taken. Wat doet het mannetje dan? Het mannetje doet eigenlijk alleen paren en dan is hij niet meer nodig. Ja, rondvliegen, wat nectar drinken. Hier zit die bloedbij weer. En dat is een parasitaire bij, noemen we ook wel een koekoeksbij. Die legt zijn ei in het nest van een andere soort. In het geval van een bloedbij is dat dan een groefbij. En dan als de gastheer weg is... De groefbij dan, dus? Ja, de groefbij. Dan gaat die bloedbij het nest in en legt daar een eitje bij. En als dan het bloedbij-eitje uitkomt en het groefbij-eitje ook, wat gebeurt er dan? Ja, vaak hebben de parasieten kaken als larven en de niet-parasieten, de gewone bijen zeg maar, hebben geen sterke kaken. Dus die parasieten die kunnen tegen die niet-parasieten op. Dus vaak dan bijten ze dood met haar kaken. En bestrijken ook weer wat te eten? Of... Ja, dan eten ze vaak ook wel op. Fascinerend. Ja. Het is echt koekoeksbijen. Best wel duister eigenlijk. Ja, nou, gewoon precies hetzelfde als de koekoek. Ja. Goh. Ja. Ja. Schep zand zeker weer. Nee, ik heb hem. Heb je iets? Ik heb een wespbij. En dit is de kortsprietwespbij. Deze bij legt het ei in een nest van de grasbij. Daar gaat ze. Ja. Oh, dat is de koolzwarte zandbij. Hij ging erin, zie je haar? Ja. Had je door waar? Ja, hier deze hele grote. Dat grote, ja. Oké, Ja. de Koolzwarte zandbij. Dat is een van de grootste zandbijen die we hebben. En grotendeels zwart behaard. Echt een hele opvallende bij om te zien, eigenlijk onmiskenbaar. Ook een graafbijtje? Ja, hij graaft zelf nesten in de grond. Het is een van de zandbijen. Je hebt hier op hele kleine schaal allerlei verschillende biotopen. Dus je hebt de hogere delen met echt hoog opgaande vegetatie, bomen, struiken. En ook deze braam groeit nu heel hoog. Maar je hebt ook hele kale delen waar allemaal bloemen staan en waarbij je ook makkelijker de grond in kunnen komen. Linde ontdekte een bij waarvan we dachten dat hij niet meer in ons land voorkwam. De zwaluwbij.
Hij zit aan de overkant van de landtong op het uiterste puntje van de Maasvlakte. Hoe is dat om zo'n nieuwe soort van Nederland te herontdekken? Ja, heel leuk. Ja? Ja, tuurlijk. Je gelooft het haast niet. Goh, jij loopt er best wel snel doorheen, zeg. Pas op voor de bramen. Je hebt het snel gezien. Oh, hier, ja, hier zit er een. Oh. Daar zit hij, op dat zand. Daar Daar gaat hij. Was een vrouwtje. De mannetjes zijn heel mooi oranje behaard. Zeker nu zijn ze nog heel vers. Dus dan is de beharing nog niet verkleurd. En de vrouwtjes zijn een beetje grijs behaard. En die hebben de verzamelharen, waar ze het stuifmeel in meenemen, hebben ze aan de buik zitten. Bij veel andere bijen zit het aan de poten. Ja. Maar bij deze zit het aan de buik. Dus op een gegeven moment vliegen ze rond met een gele buik, met stuifmeel erop. Het is een blauwe buik die ze dan krijgen, want het stuifmeel is blauwig. Ja. Oké, maar je zag hem daar. Nou ja, dus ze zijn er. Ja. Hier zie ik iets. Hier gaat er een, gaat er een. Op dat, boven die steen? Boven de steen, nou is hij weer weg. Ik hem niet meer. Ik zie hier ook een bijtje. Hier, de schaduw van mijn vinger, daar. Oh ja, dat is er een. Ja, dat is een mannetje. Ja, oranje beharing. Hij zit daar op die stengel. Niet met je schaduw hem raken, want dan is hij weg, hoor. Het verlengde van mijn vinger. Ja, hij staat erop, hoor. Nu is hij weg. Ja, nu is hij weg. Oh, leuk, ze zijn actief. Yes. Ja. Ik heb hem wel. Heb je iets? Ja. En wat heb Kijk je? eens. Oh ja, is de dat zwaluwbij. Ja. Oh. Ach, nou. Geweldig, hè? Gefeliciteerd. Het is een mannetje van de zwaluwbij. Grijzig, hè? Ja, maar hij is denk ik al verkleurd, omdat het zo zonnig is. En hoe komt het, denk je, dat hij zo zeldzaam is in Nederland? Ja, omdat hij hele specifieke eisen stelt aan zijn leefgebied. Dus hij moet stortstenen of andere stenen hebben die geschikt zijn om het nest aan te maken. En daarnaast heeft hij slangenkruid nodig. En veel bloeiend slangenkruid, waarschijnlijk. Ja. En die combinatie die is niet op veel plekken. Oké, nu. Dit is weer prachtig, dit is weer een heel ander landschap. Ja, als je hier wat verder loopt, dan zie je dus de grote stortstenen. Ja. En in die stortstenen zitten eigenlijk van nature allemaal gaatjes, holtes en relief zit erin. En daar maken die zwaluwbijen er nestje aan vast. Maar dat kan zomaar dus zo in de holte van zo'n steen zitten. Zo hier zou het kunnen zitten. Hier zit een nestje, hier bij je voet. Dat hele kleine... Bij je voet, ja. Hieronder? Ja, kijk maar. Ja. Nou, ze is nu waarschijnlijk nog aan het metselen. Ja. Dus dan neemt ze korreltjes zand mee en kleinere steentjes. En die plakt ze er gewoon weer tegenaan om een nieuwe cel te maken. Dus misschien is ze nu ook wel korreltjes en steentjes aan het zoeken. Maar er is hier al het een en ander geplakt. Ja. Lijkt wel, ja. Ja. Ze komt ook wel steeds terug, hè? Ja, geweldig. En de mannetjes vliegen hier dan vaak rond, ook in afwachting van dat er weer verse vrouwtjes uitkomen. Oh ja. Om gelijk weer mee te paren. Ja. Heb je dan een idee hoe die bijen die korreltjes en die zandjes en steentjes daar aanplakken? Ja, dat doen ze met hun eigen speeksel. Dus er zit een soort lijm zit daarin. Wat heel sterk is blijkbaar, want het moet ook de winter overleven. En wordt die dan afgedekt? Ja, dan wordt die helemaal dichtgemaakt. Dus dan is het gewoon een dichte kom zonder ingang. Dan zie je er niks meer aan.